Dames en heren, wij zijn aangekomen bij de final chapter. Wij hebben ontdekt dat Isabel door Razabel gevangen was genomen in een ondergrondse ijsgrot gevangenisachtig iets. Took the trio down the side of a mountain and through the perilous haunted forest. En nu gaan wij Razabel opjagen. For it seemed as if the whole forest had come alive to help them get back safely. Zou het zijn Razabel? We zagen rozen, Razabel. Isabel, we zagen ijs. Ice Isabel. The petrified tree. Aannemelijk. We gaan kijken. De final chapter van de main story. Let's storm this lair. Let's storm this lair. Ik ben bang. Nee, gewoon charge. Whoppa. Een kist. Oeh, die ziet er boos uit. It's kind of sad. They look so happy Schilderijtje together. van hun samen. Wait, there's something Zwart en behind this wit, picture. yin en yang. Dus Look here. achter. Kijk, Onze grootste puzzel. Het schilderij weghalen. Een trap en een portal. de geheime kamer. Ik ben erin. Dat Wij zien niet. wij. Wij niet. Niet. Succes! Princess Hé, het is Isabel, Isabel. Your saviors are here. Your Majesty, wake up. can you hear us? Are you hurt, princess? We'll free you in a moment. The heroes yelled and called for the princess, but she did not stir from her death-like slumber. She can't hear us. She seems unconscious. Of course, Liefde the hebben nodig. enchanted sleep spell. It's almost irreversible. You shouldn't be here. Aardkussen. Daar is Razabel. Die is vast niet blij dat we hier zijn. The artifact of souls is bound to you three. I wonder what happens to it when you all die. Ja, dat zijn wij toch niet The van plan. artifact will never help you. You'll never get away with this, whatever Wil your je crooked misschien alleen voor plan jezelf is. praten? Silence, you rabble. Jij bent wel van plan om dood te Didn't gaan? intend for the forest to steal Ik kan niks Isabel's beloven. powers. Het is niet dat het mijn plan But is. with Mijn your doel is artifact, I can vechten. bring order back to this land. Oké. First, I need to get rid of you three. Oeh. Let me introduce you to my Dat is ook little haar plan, pet. volgens mij. Mist? Mist. Het is die Oh. draak. Het is een draak. We kunnen alweer lopen, jongens. IJs, denk ik. We moeten gewoon even kijken wat we gaan doen. Ik kan niks. Ja, zwakke plekken daar. Dit lijkt me duidelijk. What's hurting it? Ik heb De hier zwakke iets plekken. water. Aim for the earrings. Eén voor de earrings. My warmest regards. Oh. Ik heb water gefixt op een plant. Ik ook, ik ook. Eén voor de lekker. earrings, jongens. Lekker meer. Ik ben onderweg, alleen die plant die heeft die draak. Niet bijten, niet spugen. Wat je nodig? Weer mijn plant. Maar Eén voor de earrings. hamer ging er gewoon Lekker, langs. lekker Marjolein. Er is een horen vanaf. Punished. You betrayed your Epische muziek, daar hou ik van. And I would have stayed queen if the forest hadn't stolen Maar her direct. powers. Stel je bek. In fear. Oh, nee. Lekker, weer één kapot. Die aan onze kant zijn kapot, Corné. Oh, hier Marjolein, achter je, achter je. Lekker. Hij ontploft ook echt in duizend stukken. Nee. Ja. Schiet dat hij ontploft, Ton. Ik schiet hem in zijn gezicht. Hier, kijk. Bam. Oh, dat doet geen damage. Fuck. Die ringen eronder gaan nog, denk ik. Misschien moeten we naar links lopen, Marjolein. Ja, misschien wel. Want wij hebben alles aan onze kant al kapot. Ik heb niet de range capaciteit. Now finish the rest of them. Je hebt toch die hamer als range capaciteit? Ja, maar die kan, die werkt niet. Die ging gewoon achter hem langs. Ja, ik kan We überhaupt hebben niet. You think you Ga naar can de injure andere my pet? His will is bound Ik to heb zijn hoorn kapot. his strength to my strength. Ja, alleen nog die oorbel. Komt goed. Ik heb jou HP gegeven. Murphy heeft de oorlog gestoken. Go now and run them through. Hij is nog niet stuk, Marjolein. Je kunt rechtsboven in beeld zien hoe ver die stuk is. Hè. We hebben stuk van Marjolein.
Nu is hij stuk. Hij doet wel een beetje dramatisch. Die vrouw valt. Oh, gekke backflip. Backflip. Check. The vines holding the sleeping princess began to untangle and withdraw. Isabel. Haar hoofd wordt denk ik 2 keer zo groot. Am I alive? Dat heb ik ook altijd als ik wakker hoor. Rosie! Rosie. The amazed heroes saw Alleen. Rosabel Dus fall moeten we haar weer down redden. into the underground lake. Isabel dived after the sinking shadow of Rosabel. After a moment, Isabel returned carrying her sister. Dit shot zit ook in Batman Arkham Asylum. Pleased to meet you. Nee, Arkham City, sorry. If only the circumstances could be more Joker. cheerful. Ja. Rosie. She was always very stubborn. Dat is wel een goede. Can we get you anything? Ze is ook wel raar. A towel? I just want to go home. I'm afraid your castle lies in ruins. Not to mention you've some grave issues with your plumbing. Ze lijkt wel 3,5 meter. Althans, die benen zijn in ieder geval 2,3 meter. Just then, the Trine appeared and Ja. shed De its Trine, golden light natuurlijk. around the cavern. The light grew warmer and brighter, wrapping everyone with an Waarom invisible zijn wij dan blanket hier? of comfort and Bijna al safety. van het begin af aan hier naartoe. The cavernous tunnel vanished from their sight. Wij worden geteleport door de trein. The Trine brought our heroes back to the very forest where the wizard and the knight had met at the beginning of the journey. We did what we set out to do. Our kingdom is safe, and the forest has turned back to normal. How did we do that? It was Isabel's magic that affected the forest. Now that she's free, the balance has been restored. No, Zo is het. I forgot to bring that magic water with me for the potatoes. Here, I have a whole skin full of magic water. Zoya, you're a decent sort after all. It'll cost you 5 gold. What? You already got a crown today? The 3 heroes spent the night talking of the great adventure before they headed back home. The end. So the No. princess and the pumpkins had been rescued, and the great adventure drew to a close. The end? You wish we've got a surprise. Ho, goblins are afoot. On Ja. a dark and fateful night, Sinister sinister figures. figures stirred in the woods surrounding Amadeus's cottage. Dat ben ik, hè, Amadeus. Kijk, mijn chickie staat daar schoon te maken. Is net het echte leven dit. Ja, die man is nergens te bekennen, ik sta hier maar te poetsen. Wat? Ja! Wat? Ja, zak hem de kop. Zak hem de kop. Mijn vrouw wordt ontvoerd. Those no-good heroes won't mess up our plans this time. Let me tell you a little story that reveals more about the goblins we last encountered in the wilderness. As the goblins were doing their dark The Heroes three Return. valiant heroes were returning home from their quest. Maar dat is deel 1 van de DLC. Pontius and Zoya, Ja. heroes of the Dus daar tribe, gaan wij een volgende come video back van at maken. last after a long Dat gaan journey wij. across distant lands. Nou, dan was deze bossfight was lekker kort, 6 minuten. Hoppa. Komt goed. In de volgende video DLC, de Goblin Invasion. Wij zien jullie graag dan. Rusten.